De gemeente heeft een oud beleid wat al een paar jaar op de plank lag, nu opeens naar boven gehaald. En ze gaan handhaven op het slapen in strandhuisjes. Ik vind het niet kunnen dat hier niet geslapen mag worden op Texel. De Texelaars zijn dit van kinds af aan gewend. En nu mag het ineens niet meer. En nu krijgen we ook nog weer een schrijven dat we niet in ons huisje mogen slapen. Als je op Texel woont, ben je een beetje ondeugend. En die kleine beetje die we dan hebben, die willen we houden. Weet je, onze vrijheid, de juttersmentaliteit, de manier van je vrij voelen en je blote kont het water inlopen. Voor mijn part om 3 uur 's nachts. Mijn kleinkinderen, die ik een topervaring geef als omaatje om 1 of 2 nachtjes 's nachts daar te slapen. Ik vind het cultureel erfrecht. Ik vind het net zoiets als de Meijerblis die in de fik gaat. Net zoiets als oude Sunder. Jongens, dit hoort bij Texel. En weet je, gemeente, jullie zijn op de verkeerde weg. Absoluut. Ja, dit zijn illegale praktijken. Maar wel zo leuk. Het is, de buurvrouw zei net, het is eigenlijk een soort van cultureel erfgoed. Dat je hier mag slapen. De Texelaars zijn ermee opgegroeid. En het mag niet, maar het werd wel toegestaan. En dat moet je zo houden. Welterusten. Welterusten. Slaap lekker.